Amar Ramadien, minister van Volksgezondheid, die heeft er vandaag, vrijdag, op een regeringspersconferentie aangegeven dat er 4 nieuwe gevallen zijn van het Delta-variant in Suriname. Er waren monsters opgestuurd voor onderzoek en daaruit is gebleken dat er 4 positieve zijn voor wat betreft Delta. De minister geeft aan dat er nu contact tracing wordt gedaan om na te gaan met wie deze personen die besmet zijn verder contact hebben gehad. Verder heeft de minister aangegeven dat er binnenkort 180.000 Pfizer-vaccin komen richting Suriname en daarmee zullen vooral 12 tot 18-jarigen gevaccineerd worden. Er is wat licht in de tunnel voor wat betreft labonderzoekingen, want personen die werden verrast wanneer zij onderzoekingen moesten doen en dat zelf moesten betalen. Voor een selecte groep zal er ook babyvoeding binnenkort gesubsidieerd worden. Daarover en over enkele andere zaken sprak Ramadien, minister van Volksgezondheid, op de regeringspersconferentie. Zoals u gisteren hebt kunnen vernemen uit de pers, uit het persbericht vanuit het ministerie, dat recentelijk in de afgelopen 2 weken wij zoals gebruikelijk de monsters sturen naar het buitenland ter analyse van onze COVID-positieven, althans geselecteerd door de deskundigen. En uit de recente analyse zijn 4 gevallen van de Delta-variant gebleken. Het is gebleken dat we te maken hebben met 4 gevallen van de Delta-variant, 2 in de week 30 en 2 in de 31ste week. Het gaat om 4 volwassenen en vermeldenswaard is natuurlijk dat er ongoing contact tracing gaande is. Ik moet wel vermelden, want we hadden 1 case welke ook gezegd was dat contained was. En ik moet wel zeggen dat vooralsnog er geen indicatie of reden is om deze 4 cases te relateren aan het eerste geval. Dus het gegeven dat het eerste geval inderdaad een contained case is, dat staat nog overeind. Er wordt uitgezocht van waar deze personen allemaal het Delta-variant hebben opgelopen. Inmiddels is ook bekend dat in ons oosterbuurland ook het Delta-variant in opmars is, maar ook daar de cases toenemen. Wij zijn als ministerie van Volksgezondheid ons bewust van de gevaren van mogelijke verdere verspreiding. Ik moet gelijk erbij vermelden dat het vaccineren degelijk beschermt tegen ernstige ziekteverschijnselen en overlijden, zowel bij de normale COVID-19 bekende of MANO's, als ook bij Delta. Het betekent, en dat hebben we steeds gesteld, dat vaccineren niet betekent dat je niet besmet kan raken. Vaccineren betekent niet dat je besmet kan raken. Maar wat het wel kan betekenen, en dat wijzen data uit, is dat het vaccineren wel beschermt tegen erge ziekteverschijnselen, voorkomt in vele gevallen zelf een ziekenhuisopname en daarmee ook IC en sterfte. We hopen dat de verspreiding minim blijft, maar we moeten deze informatie wel tot ons nemen en dit zeker zien, aangezien in meer dan 140 landen in de wereld Delta variant al is opgedoken. Wij blijven van mening en de samenleving wordt hierbij ook namens het ministerie opgeroepen om zoveel als mogelijk de Mohana-maatregelen na te leven. De bescherming middels een mondkap, afstand houden en handen wassen is nog steeds de manier om besmetting tegen te gaan. En uiteraard, als je laat vaccineren, verminder je het risico op erge ziekteverschijnselen. Dus we hebben altijd gepromoot, ga vaccineren, zodat je in ieder geval bij een eventuele besmetting het risico op ernstige ziekte vermindert.
Wat ik wel kan aangeven met betrekking tot de recente epidemiologische data, dus dat betekent hoe gaat het zelf met COVID, hebt u waarschijnlijk ook opgemerkt dat de afgelopen week de R langzaam is gaan stijgen en is op dit moment 1,2. Het betekent dat er een potentie is tot groei van de epidemie, tot groei van het aantal cases. De weekgemiddelde is in vergelijking met 4 augustus ook verder gestegen. Maar onthoud u, 4 augustus staat op een weekgemiddelde van 70 gevallen per dag. 13 augustus, althans 12 augustus, 86 per dag, een weekgemiddelde. Maar we komen van 14 juni van 270 gevallen per dag. Dus dan vergeet u dat ook niet. Maar wij laten ons leiden nog steeds door de indicatoren. De R, het weekgemiddelde, het positiviteitsgehalte, getal en ziekenhuisopnames. Ook de vaccinatiegraad speelt een enorm belangrijke rol. Hoe meer mensen gevaccineerd zijn, hoe minder de druk is op de ziekenhuiszorg. Dat kunnen we nu feitelijk al concluderen. Als ik toch even mag aanhalen de vaccinatiecijfers. We hebben op dit moment, onze doelgroep op dit moment is 18 plus. Dat is het aantal van 424.702 personen. Hiervan zijn inmiddels al 267.988 prikjes gezet. Dus kan je zeggen, dat is ongeacht het aantal doses, maar als je kijkt naar de volledige vaccinatiestatus, dan praten wij over 76.379 personen die volledig gevaccineerd zijn. Dat komt op 17,98% van onze doelgroeppopulatie. Praten we over 1 dosis, dan praten we over 115.230 personen. Dat is 27,13% van onze doelgroep. In totaal in Suriname is gevaccineerd, even kijken hoor, dat is dan die minimaal 1 dosis heeft gehad, 45,12% van onze doelgroeppopulatie. Maar nogmaals, we zijn nog lang niet waar we moeten zijn, want als we kijken naar de dekkingsgraad en ons streven is 70% van de leeftijd boven 12 jaar. En over 12 jaar gesproken, dan zult u zich afvragen, maar de vaccins die we hier gebruiken op dit moment voldoen nog niet of mogen nog niet gebruikt worden op de leeftijd tussen 12 en 18. Maar intussen kan ik u wel meedelen dat de overeenkomst met CARVA intussen getekend is door de president van de Republiek Suriname, zijn excellentie Chandrika Persat Santokhi. En de verwachting is dat wij nog in augustus onze eerste tranche van 180.000 Pfizer-vaccins mogen verwachten. En dat betekent, als we de Pfizer-vaccins binnen hebben, dat wij van start kunnen gaan met de populatie boven 12 jaar. In ieder geval verwachten we en hopen we ook, vanwege ook de aanwezigheid nu van Delta-variant, dat ook deze groep zoveel mogelijk zich laat vaccineren. Zijn minderjarigen, dus bij deze de oproep ook aan ouders, laat u zich goed informeren door uw huisarts, laat u zich goed informeren door het BOG, door de verschillende plekken waar er gevaccineerd wordt, om uw kind te vaccineren. Verder mag ik aangeven dat wij de situatie continu monitoren vanuit het Outbreak Management Team en het Crisis Management Team, en dat een ieder zich inzet om zoveel mogelijk de cases te minimaliseren. Er zijn nog enkele andere actuele zaken met betrekking tot volksgezondheid, welke ik toch even hier wil aanhalen. Inmiddels was het bekend dat een aantal ziekenhuizen, het personeel van ziekenhuizen, in beraad was vanwege het feit dat de lump sum betalingen voor de afkoop van 2020 nog niet waren overgemaakt, althans nog niet te zien waren. De toezegging is reeds lang gedaan. We moesten de administratieve zaken goed op orde hebben om een goed overzicht te hebben. Intussen kan ik u wel meedelen dat de betalingen zijn verricht en dat het overgrote deel, althans het deel van de ziekenhuiswerk in beraad is, intussen weer is gestart met de werkzaamheden. We doen ons best als regering om zoveel mogelijk onze afspraken na te komen. En we vragen natuurlijk vanuit de groep van de zorgverleners om daarmee natuurlijk ook
wel een stukje mee te werken aan eventuele vertragingen die, alhoewel er afspraken zijn gemaakt, ook wel af en toe kunnen ontstaan. Een andere zaak is, ik kreeg net een feedback vanuit het SFF over de particuliere laboratoria waarvoor betaald moet worden. Dat is ook een heet hangijzer. En ik mag u aangeven dat de recente, althans net een update heb gehad, dat er een gesprek is geweest om 1:30 op het kantoor van SFF, waarbij de particuliere laboratoria in grote lijnen akkoord gaan met het voorstel vanuit het SFF. Alleen moeten in het weekend nog een aantal verrichtingen waarvoor de particuliere laboratoria toch een verhoging wensen, uitgecalculeerd worden door het SFF, zodat wij spoedig ook deze groep die in de zorg een belangrijke rol vervult, een overeenkomst mee kunnen hebben. De bedoeling is, en dat is heel jammer om te zien, dat mensen nog steeds moeten betalen. Er zijn over en weer voorstellen gedaan, het budget is natuurlijk ook bepalend, maar er is good understanding op dit moment tussen beide partijen en we hopen in het weekend de calculaties rond te hebben en dat er daarvoor goedkeuring gegeven kan worden. Met betrekking tot een ander punt, ook de regering probeert via het ministerie van Volksgezondheid verlichtende maatregelen voor de samenleving door te voeren. Eén project welke het ministerie van Volksgezondheid samen met sociale zaken zal uitvoeren op korte termijn. En we hopen nog in de eerste week van september te starten met de registratie. Dat is het project babyvoeding. De regering heeft een budget uitgetrokken voor het ministerie van Volksgezondheid om het babyvoedingproject, waarbij wij voor selecte groepen, let wel, ik zeg het duidelijk, selecte groepen, en natuurlijk de zwakke huishoudens en moeders met een medische indicatie of een sociale indicatie er vanuit de overheid babyvoeding gesubsidieerd zal worden. De bedoeling is, en de werkgroep heeft al het project ready, is al goedgekeurd door de regering, maar wij moeten de communicatie opstarten zodat wij al in de eerste of tweede week van september van start kunnen gaan met de registratie van deze doelgroep. Het ligt in de bedoeling ook dat onze kinderen, onze baby's, goed gevoed moeten worden. Met het subsidiëren van babyvoeding wil ik wel gelijk aangeven dat de regering zich nog steeds blijft committeren en we zijn nog steeds op het standpunt dat borstvoeding nog steeds de beste voeding is voor kinderen. En ook daar zullen wij het moment aangrijpen om borstvoeding te gaan stimuleren. We zitten qua borstvoedingscijfers aan de lage kant, maar borstvoeding is nog steeds de beste en de juiste keus voor voeding voor uw kind.